Ik ben geen hond, ik ben fucking Donkey Kong. Goeiedag. Wat is het? Ik heb mijn hond meegenomen. Yo, welkom bij een nieuwe aflevering van de Giergassen. Mijn naam is Joost. Mijn naam is Niels. Ja, we kennen het eigenlijk allemaal wel, die kortingen die bepaalde groepen krijgen bij attractieparken. Zo heb je natuurlijk de senioren, die krijgen altijd een seniorenkorting. Klopt, en baby's mogen altijd gratis een pretpark binnen, tenminste om 3 jaar. Maar nu is er nog een groep. Ja, wat blijkt nou, honden mogen voor 1 euro naar binnen bij attractiepark Hellendoorn. Best lijp toch? En dan krijg je een poepschepje erbij. Dat is voor jou wel handig hè, ouwe wildpoepertje. Ja, dat is wel handig eigenlijk. Maar nu kan de kijker waarschijnlijk wel raden wat we deze week gaan doen. We gaan als clowns. Nee, we gaan natuurlijk als hond. Joost, hoe gaan we er in godsnaam uitzien als een hond? Nou, we kunnen een hondenpak huren, maar dan ben je en 4 tientjes kwijt, en je ziet eruit als een goof. Ja, nee, dat lijkt totaal niet. Nee, toch? Dus daarom dachten we gisteren, we bellen gewoon even een boertje op, met de vraag of hij nog wat schapenwol voor ons heeft. Ja, en dit lijkt ons geluksdag te zijn. Ja, hij heeft het, dus dat gaan we nu even ophalen. Hey, Sien. Hey, goeiedag. Hey, goeiedag. Goeiedag. Zijn. Hebben jullie de klok die vrouw gezet? Zo, maar weer terug. Zijn jullie van mannen? Nou, wij hebben natuurlijk contact gehad gisteren. Ja. Om ons om te toveren tot hond. En, ja. En dat je daar een beetje nog schapenwol voor over hebt. Hier hebben we hem al. Ja. Dus ik heb er een heel mooi vachie voor jullie. Ah, oh. Oh, top. Kijk, ga je eens kijken wat voor mooie zwarte vachten hier op hebben jullie. Speciaal apart gehouden. Dit is gewoon helemaal gewoon van schapenschoren niks meer mee gedaan, toch? Nee, er niks meer gedaan. Puur natuur. Dus is het ook ongerept dat er nog een beestje in zit, dat je allergisch bent? Of... Nee, er zit niks geen daar. Ja, ik was vettig van zijn eigen, weet je wel. Maar schapen is vet van zijn eigen, weet je wel. Maar er is niks... Top. Ja. We gaan gewoon even een vachje in bouwen. Zo. Allee, wat dacht je ervan? Ja, super. Ja, en genoeg hier dan. Jongens, bedankt. Helemaal goed. Topper. Joost, we hebben wol, we hebben lijm, we hebben kwasten. Het is alleen nog de vraag, wie gaat de hond spelen? Want ja, er moet natuurlijk ook een baasje zijn. Steenpapier, schaar. Steenpapier, schaar. 1 poging. Ja, best of one. 3, 2, 1. Ja! Yes! Nee, nee, yes! Nee, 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 yes! Nee, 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 nee! Dit gebeurt gewoon echt. Ik ga dit... Ja, dit schijnt dus niet zomaar eraf te gaan, hè, dit spul. Dit duurt wel een weekje. Bigfoot. He's alive. Ja, maar echt. Ik ben geen hond. Ik ben fucking Donkey Kong. Ga eens even als een hond zitten op de grond. Nee. Zit. Nee. Zit. Hou je bek. Zit. Hou, het is vernederend. Nee. Nee, ik wil even weten of het een beetje goed eruit ziet. We doen het straks. Bij Hellendoorn doen we even je voeten. Gozer, dit lijm. Het is... Ah, dat lijm is zo strak geworden dat ik niet eens meer, ik zweer het je. Het is echt woest, maar het is echt maar je normaal. Maar je kan niet zo bij het park aankomen lopen. Maar dus we moeten dan iets van een bench of zo voor je regelen. Waar ik gewoon in kan zitten. Ja. Maar dat zitten is al best wel lastig, moet ik eerlijk zeggen. Ja? Ja. Denk je dat je kan liggen in een bench? We gaan even een bench voor je ophalen. Ja, is goed. Laten we een bench halen. Ja, dit is jouw bench. Nou, Sim die heeft nog een bench. Van deze grote jongen, die mogen we even lenen. Er zit ook nog een trolley onder. Hier had die staan. We zijn bijna in Hellendoorn. Ja. En jij hebt een beetje last van je reet, toch? Ja, ik plak aan mijn stoel. Ja, je komt echt, gewoon letterlijk. Niet uit je stoel. Letterlijk, ik plak echt vathard aan mijn stoel. Maar denk jij dat het gaat lukken? Nou, ik twijfel. Aan de ene kant, omdat ik kan niet lopen als een hond, dus dat gaat niet lukken. Dus die bench is wel een leuk alternatief. Maar wie de fuck komt nou met zijn hond aangerold in een bench? Ja, dat is wel een beetje gaar. Maar kijk, ik heb daar dus al wat op bedacht. Ik had sowieso al het gevoel dat ik zou gaan winnen, omdat ik meestal wel goed ben in die rock, paper, scissors spelletjes. Dus ik heb wat van mijn tante meegenomen. Die had namelijk een keer een hondje die een ontstoken pootje had. En dan krijg je zo'n kap om. Nee, ouwe. Ja, nee, ouwe. Echt. No fucking way dat ik dat ding omga. Deze ga jij omdoen. Deze ga je omdoen. Nee. Want jij hebt een ontstoken pootje en anders ga je er continu aan zitten. Je kan ook niet lopen omdat hij zo ontstoken is. Dus daarom zitten wij, of zit jij vooral in de bench. Nou, weet je wat Niels? Laat het kapje achterwege, want ik beloof je dat ik niet in mijn pootjes erbij ben.
Succes, jongen. Je pootje. Mijn rug nou eens bij van die lijf. Oh, dit is zo vernederend. Nu zie je helemaal niks. Oké, is goed, ga maar. Het zijn er. Vanaf hier geen mensentaal meer, maar alleen maar hondentaal. Begrepen? Woef, moet je dan zeggen, lul. Goeiedag. Wat is het? Ik heb mijn hond meegenomen. Maar die is... Ik dacht al, we krijgen een panda-park. Nee, dit is mijn Sint-Bernard's hond, maar die is een beetje... Die heeft een ontstoken pootje. Ja. En ik heb hem even in de bench gedaan, in de rijdende bench. Vandaar. Maar hij kan straks wel even lopen. Hij is nu alleen zo uitgeput van vanmiddag in het bos. Volgens mij is het ding gewoon helemaal vol, of niet? Ja, ik heb even wat dekens over hem heen gedaan. Het is een Sint-Bernard's hond, maar hij ligt nu even te slapen, dus ik laat hem nu heel even... Mega. Ja. Maar goed, ik kan nog even... Tot hoe laat zien jullie open? Tot 5? Tot 5 uur, ja. Oké. Nou, dan wil ik wel een kaartje. En de hond, ik las op de site dat die... Die kan wel naar binnen, toch? Ja, precies. Ja. 12,75 euro. Hartstikke bedankt. Kan ik hier... hier zo naar binnen. Top. Hartstikke bedankt. Ja hoor. Dit gaat nu ook gelijk af. Er zitten allemaal kleine kinderen mee te kijken. Dit is zielig. Juist, dat is verschrikkelijke. Ik kan er wel nu gratis binnen zijn, maar ik heb er natuurlijk helemaal niks aan, dus ik moet even een nachtwaantje mee. Kan als hond, dus echt gratis naar een pretpark en zelfs attracties in als je voordat als hond. Ja, niet helemaal gratis, hè. Ik heb wel geteld 1 euro voor jou moeten betalen. Klopt. Maar het kan in ieder geval. Dus of het echt heel comfortabel is, is een tweede. Maar probeer het vooral thuis ook. Vond je dit nou een leuke video? Doe even een duimpje omhoog. Check onze Instagrams en Facebooks. Volgende week zijn we er gewoon weer bij. En echt volgende week waren we even een paar weken een beetje afwezig. Omdat we op vakantie waren. Maar we zijn terug. Ja, kun je niet echt zien. We zijn niet echt doorbruin geworden. Maar nee. We zijn wel gewoon weer back in. Ja, ik stink, hè? Ja, je stinkt uit. Tot volgende week. Doei. Later.